Wie gaat de komende jaren de kar trekken in Europa? Afgelopen jaar is het natuurlijk Duitsland geweest. Aan de ene kant politiek, met Angela Merkel. Aan de andere kant ook economisch. Duitsland is natuurlijk de grote exportmachine. Grootste economie, grootste bevolking. Maar daar lijkt wat in te veranderen. Angela Merkel is natuurlijk vertrokken. En die Duitse economie is ook niet meer wat het geweest is. Duitse bedrijven hebben bijvoorbeeld problemen om internationaal te concurreren. Doordat ze een krappe arbeidsmarkt hebben. Hoge energieprijzen. En China, een van de belangrijkste klanten, is van een klant tot een concurrent geworden. Maar goed, wie gaat dat stokje dan overnemen? De tweede economie van Europa, Frankrijk, is wel een goede kandidaat wat mij betreft. Een paar redenen hiervoor. Ik noemde net al die arbeidstekorten. Nou, die zijn in Frankrijk eigenlijk niet zo'n probleem. Daar hebben ze nog een relatief hoge werkloosheid van 7%. Dus er is nog onbenut potentieel. Daarnaast hebben ze ook nog een relatief lage pensioenleeftijd. Dus daar is ook nog wat te halen. Nou, en ook structurele, want dit is allemaal korte termijn, maar structureler zit de Franse bevolking ook een stuk positiever in elkaar. Want Duitsland die is gewoon heel sterk aan het vergrijzen, terwijl de Fransen daar eigenlijk niet zoveel last van hebben. Dan geopolitiek, tweede punt. De Duitsers die zijn eigenlijk rijk en groot geworden door die vrijhandel. Zij hebben echt geprofiteerd van de opkomst van China door een toename van die wereldhandel. Maar daar hebben we natuurlijk ook een kentering gezien. Want afgelopen jaar is de wereldhandel in volume gekrompen. Na 3 decennia aan een sterke stijging. Frankrijk daarentegen is niet zo op het buitenland gelicht. Want Frankrijk is veel op Frankrijk en op Europa gericht. En daarnaast zijn ze ook niet vies van een beetje industriepolitiek. Dat zit eigenlijk al in het DNA van Frankrijk. Nou, dat zie je ook terug in het beleid wat gemaakt wordt. Dus die Fransen die kunnen nadenken over nou, waar moet onze industrie over 10 jaar staan. Terwijl die Duitsers nu een beetje denken van goh, het verandert allemaal, wat moeten we hiermee? Natuurlijk is het niet allemaal geweldig in Frankrijk. Er is bijvoorbeeld een hoge staatsschuld en de Duitsers hebben dat veel minder. Maar ja. Eigenlijk betekent dat gewoon dat die Fransen optimaal gebruik maken van de fiscale mogelijkheden die ze hebben. De Duitsers hebben een hele lage staatsschuld, maar ja, die hebben in de grondwet staan dat ze dat geld niet uit mogen geven. Dus wie gaat uiteindelijk die kar trekken in Europa? Het is veel waarschijnlijker dat uiteindelijk Frankrijk een veel grotere rol gaat spelen. Simpelweg omdat de economische vooruitzichten voor de Franse economie, ook al zijn ze niet geweldig, alsnog een stuk beter zijn dan in Duitsland. We zijn dan ook een stuk optimistischer over Franse bedrijven dan over Duitse bedrijven.